De meeste mensen van Surinaamse afkomst zijn meertalig of een polyglot. Meertalig betekent dat je meer dan één taal kan spreken. En een polyglot is iemand die meerdere talen vlot kan spreken. Wellicht is bij een meerderheid van de Surinaamse bevolking dat we een polyglot zijn. In ieder geval een talenknobbel hebben. Echter is er iets wat heel vaak voorkomt binnen de Surinaamse bevolking. En dat is het verschil tussen zetten en leggen. Iedereen weet hoe je in het Surinaams aangeeft dat je iets moet neerzetten of neerleggen. En we gebruiken daarvoor het werkwoord poti. Pot asangi tap tafra. Ik kan pota buku tapa bedi. Poten ja. Poti. Maar de wijze waarop wij het vertalen naar het Nederlands, dat kan tot vrij humoristische situaties leiden. Want we zeggen dan eigenlijk ook, zet het neer, in plaats van leg het neer. Ben ik de enige die dit doet? Of zijn er meer mensen bij wie dit voorkomt? Plaats het hier beneden in de comments. Ik ben benieuwd.